We zijn hier in het archief van Omroep Friesland en uit dat archief komen allerhande filmpjes. De filmpjes hebben we nog wel, want we houden het nostalgisch weekend bij Omroep Friesland. Maar ja, we hebben filmpjes uit het filmarchief, uit beeld en geluid, uit Hilversum en overal bij de meesten thuis kom ik filmpjes bij. Dit gaan dit keer over vertier. Oer bijvoorbeeld hoe het meisje vroeger vertier hien in de allerbiedige soorten werk die ze hien. Vertier bij de dwarfsfeesten. In de 60e jaren van de vorige eeuw in Koudem, maar we gaan ook naar 2001 in datzelfde Koudem. What you got your trombone for? Play a gliss, just like this. Give it this and that, play it in your hat. What you got your trombone for? First you swing it, and then you string it, and then you string it some more. Make each movement an improvement on the one before. Slide it in, slide it out. Give it all you've got, make it sweet and hot. What you got your trombone for? Fan my brow. Hey, something's burning. Goodbye, Ma, I'm going to town. What you got your trombone for? Het is 1 juni 1968. De familie Spandau is 24 jaar trouwd in Halderwiek. En wat nodig is er nu? Het zelskip Tetman de Vries. Mijn Tetman, mijn Mine. Mijn Klaas Westra, mijn Johan Bok. Mijn Leo en Leni, mijn Claudia. En ze zongen nu vanzelfs ik. Maar ja, dat kennen we net meer jerrelitten. En dus hebben we er wat onder zet. Maar Tetman de Vries, een zelskip op een 24-jarige bruiloft. Maar het kost een keer stoer, want wij kregen het deelt $10 zo. Wij stappen zo ze maar in. De Douglas, de Noors in de wind. Sabelt op is tocht, borgels landje de soft. Wij hebben onze reis net verkocht. Wij
vijf kleinen te vraat in het roem. Daar heeg in de lucht is het zoen. Elk zocht voor een poster is wat nees en wat oors. Als altijd de punt van Boermans noos. De motor, hij hark goed de rond. Zien lied van de vrijheid als jong. Kom mij ongeveer, wij kennen van de vlier. Een schoof trok de loop, waar plezier. Ja, ja, wij binnen los. Troch paleis van Oranje en het potje oerdij. Troch de nachtwacht voor Rembrandt en de munt door de dij. Troch zijn golle Jordaners is uw haast bekend. Men treft in uw hele land je kwade stelt als mokemoer. Zo fleurig, zo mooi en fris als Amsterdam dat is. Maar het beeld dat wij joegen, dat weer lang net vol slijm. Waarom Amsterdams morgen net een witman nog zijn. Want de mama is in Tjeltje, jij bij Biel van de stad. Ontbreekt hij een dag, dan wie het leven zelfs uit moken wij. Troch hem wordt het vleurig mooi en fris, liek als het is. Als door greven en pleinen werd de wortel omgeeft. Kom maar ouden en jongen in het show fascineert. Toch zijn fleurige beestjes krijgt er als bij het hert. Het volk wil vanzelf haast heel in hem, die willen net omkeer. Het viel te mijn aanmerij, om heel van zware trein. Bij de bels is het spul net cadeau. U's halloske goensjes ben je net in tel. Nee, lees maar wat frankjes of dollars je tel. Wij geen daarom nu tel je maar wij. En neem is briefjes weer mij. Mijn kool of een bolle, zo het greep betere wolle. Wat spietig, dat sloep je net mij. Sjoch, daar stiert als een echt Frieske ko. Hij sjocht het al een uus dat wij Friesen ek bin. Hij violt mij de stut, ja, dat gaat hem nooit zin. Maar hoe komt nou zo'n kop van u voor? De Belgische Grace wil ik zo. Ik had in de smiezen, tes mij uus de viezen. Als het zaak gaat, een huiselijke toon. in Parijs bij de Eiffeltoer, daar zaait men bonsoir en bonjour. Daar boegt men parmant naar de vroske trant en liegt galant, Madame Jobbe was charmant. In Parijs bij de Eiffeltoer is de sjerp en de hunig net joer. Maar hoe mooi soks vaak stiert, het is u's dagste zwiert. Jou mij maar de echte natuur. Vandaag polstok verspringen in Winsum, recreatiemogelijkheden in Oude IJsselbochten en de brug bij Weert. In het Friese dorp Winsum worden ieder jaar de kampioenswedstrijden polstok verspringen gehouden. Vorige week zaterdag was er weer zo'n wedstrijd. Oorspronkelijk werd het polstokspringen alleen beoefend bij het kievitseieren zoeken.
Het is dé manier om over de sloten tussen de weilanden te komen. Natuurlijk springt de een verder dan de ander en zo kwamen er wedstrijden. De polstok moet op de goede afstand van de bal in het water gezet worden. De springer of vierjepper bepaalt die afstand zelf. Hij neemt een lange aanloop, probeert in de stok te klimmen, maar komt heel vaak in het water terecht. Het polstokverspringen kan gevaarlijk zijn. Blessures komen eigenlijk te veel voor. Gelukkig omringt de EHBO de deelnemers met moederlijke zorg. De sport wordt niet alleen door mannen beoefend. De verste sprong bij de meisjes bedroeg 9 meter en 86 centimeter. Ook zijn het niet alleen Friezen die meedoen. Deze meneer kwam uit Zuid-Holland om in de Winsumer dorpsvaart te springen. Gelukkig voor hem was die voor de gelegenheid met schoon leidingwater gevuld. Dit is een Zweedse deelnemer. Samen met 2 landgenoten was hij naar Winsum gekomen. Het resultaat van een initiatief van de directeur van de provinciale Friese VVV. Meneer Kooijman, hoe verklaart u de grote belangstelling van de zijde van het buitenland voor het vierlieppen? Meneer Van der Zee, dat is waarschijnlijk gelegen in het feit dat de Friese VVV in samenwerking met ANVV Stockholm in mei van dit jaar een Friese week heeft georganiseerd in Säter, een klein plaatsje in Zweden, even noordelijk van Stockholm. Wij hebben toen voorgesteld om daar eens iets te laten zien dat nou uitgaat boven het Volendamse klompendansen. En dat was iets heel specifieks, het Friese vierlieppen. En ik heb toen 3 vierlieppers mee kunnen nemen, Roel Bokkespan, Boersma en Rindert Rozier, dus de kampioen en 2 anderen. En die hebben daar gedemonstreerd over de beek in Säter en dat is een enorm succes geweest. Het resultaat hiervan is dat Johan Boersma gevraagd werd om in juli van dit jaar een stuk of wat jongens uit Säter op te leiden, te trainen. En die heeft u dus hier kunnen zien springen. Er is hier ook Japanse televisie. Japanse televisie. Er is een Japanner verbonden aan VVV Amsterdam. En die heeft een artikel gelezen wat wij destijds hebben kunnen laten plaatsen in Holland Herald, het Engelstalige tijdschrift in Nederland. En daar stond een machtig leuk artikel in. En toen heeft hij het doorgegeven aan een televisiestation waarvoor hij werkt in Japan. En zodoende zijn deze mensen hier gekomen. En op deze manier maakt u het vierlieppen internationaal. Wil u dat graag doen? Dat wil ik heel graag, omdat ik vind dat deze sport het waard is om ook buiten de grenzen van Friesland beoefend te worden. Het is geen folklore meer, het is een echte sport aan het worden. En de vierlieppersboen in Friesland, dat is eigenlijk een organisatie van plezierige mensen bij elkaar. Maar ze voelen zelf dat het een vak wordt zo langzamerhand. En men wil van het amateurisme af en we willen het eigenlijk wel commerciëel gaan opzetten in Friesland. Wie weet dat we het vierlieppen nog eens een keer op de Olympische Spelen tegenkomen. Dat zou helemaal niet onmogelijk zijn. We zijn de mensen die dit hier organiseren met... De ene Japanse televisieonderneming filmde in Winsum. Een andere haalt een vierjepper naar Japan. Misschien worden dat er zelfs 2. Het kampioenschap in Winsum betekende dit jaar dus waarschijnlijk een reis naar Japan. Dat is in goede banen te leiden. Hier gaat een van de kanshebbers, Georges Valkema uit Jouren. De sprong wordt nagemeten. Het betekent een nieuw record. Deze polstok nog een halve meter langer geweest dan was onmiddellijk. Charles nog hoger geklommen. Jammer. Daar zal de kampioen van vorig jaar, Roel Bokkespan uit Stiens, iets tegenover moeten stellen. Hij zet de stok zo ver mogelijk uit de kant in het water. De kans op een verre sprong is dan het grootst. De kans op mislukking ook trouwens.
prachtig in de buurt van de school onder de hele meter. Ja, dat gaat zomaar niet. Er staat een reis naar Japan op het spel. Nu hoop ik, dames en heren, dat niet 2 kampioenen tegelijk springen. Daar gaat Span. Een uiterste poging om die 14-9 en 25 nog te verbeteren. Het is duidelijk. Georges Valkema mag de kampioensprijs en zilveren pols mee naar Jouren nemen. Maar of het publiek dat het belangrijkste vond, betwijfelen we. Er wien ik al even van die speciale evenementen. Bij de Pinksterdagen in de Gedik in jongetje 24. Mijn hingstekoersen, mij de merken, mij een voetbalwedstrijd en het pas in het zwembad die ik hier. Get better, but you'll never get well. Don't try to fool me, babe, 'cause I can tell. I wasted my time, nearly lost my mind. Don't try to kid me, baby, I don't even like your kind. You knew I loved you, look how hard I fell. I've been just nothing but a big dumbbell. Don't use your jive on me, 'cause I can tell. You might get better, but you'll never get well.
so round, so firm, so fully packed. That's for me. She's just like a money back guarantee. Like a barfly goes for drink, like the Bobby Sox goes for Frank, and just like Jesse James would go for money in the bank. From head to foot she's perfect size. She's a whiz, always wears a 45 gun, that is. She's got the look that's so impressive. She's got the pose that's so refreshing, so round, so firm, so fully packed. That's my gal. She's done told me that I'm top hand. It won't be long till she wears my brand. So round, so firm, so fully packed. That's my gal. The gentleman is a dope, a man of many faults, a clumsy Joe who wouldn't know a rumba from a waltz. The gentleman is a dope and not my cup of tea. Why do I get in a dither? He doesn't belong to me. The gentleman isn't bright, he doesn't know the score. A cake will come, he'll take a crumb and never ask for more. The gentleman's eyes are blue, but little do they see. Why am I beating my brains out? He doesn't belong to me. He's somebody else's problem. She's welcome to the guy. She'll never understand him half as well as I. The gentleman is a dope. He isn't very smart. He's just a lug you'd like to hug and hold against your heart. The gentleman doesn't know how happy he could be, but look at me crying my eyes out as if he belonged to me. He'll never belong to me. The gentleman doesn't know how happy he could be, but look at me crying my eyes out as if he belonged to me.